Woordenstrijd, Cooper en Girigori. Het gaat om de minister van Financiën, Charles Cooper, en om de leider van de fractie van de PAR in het parlement, Quincy Girigori. Girigori heeft gezegd dat hij Cooper niet vertrouwt met de portemonnee van het land in zijn bezit. Hij vertrouwt dus de minister van Financiën niet. Daarop zei Cooper weer dat het dan wel heel hypocriet is dat Girigori wel de begroting heeft goedgekeurd in december en nu probeert te zeggen dat de minister niet te vertrouwen is. Dat is niet met elkaar, valt niet met elkaar te rijmen, aldus Cooper, die daarbij weer oprakelde dat onder de periode dat Girigori minister van Justitie was, er 600 kilo cocaïne is gestolen uit een politiebureau en daarom noemde hij hem Quincy 600 Kiligori. Girigori zelf heeft gereageerd dat het wel erg laag is van de minister om daarmee te beginnen. En dat geeft volgens hem ook aan dat er geen argumenten zijn om zijn woorden te bestrijden. Er is dus sprake van een woord.